Goeiedag, dit is OENO, de duurzame energiewebsite. Ik sta hier langs een meneer met een ontzettend mooie elektrische fiets, of tenminste het lijkt een beetje op. Kunt u uitleg geven en u zelf voorstellen? Ja, ik zal me eerst voorstellen. Ik ben Chris van Malkhorst van de Druimer, algemeen directeur. Overigens, Jan Veldman, mijn commercieel directeur, staat op het Heinekenplein en die heeft de cabrio-versie bij zich. Maar wij rijden in de business-versie. En de Druimer is een voertuig wat uniek is, omdat hij niet alleen elektrisch ondersteund is, maar ook dus nog trap. Je kunt nog steeds blijven trappen. Dus je kunt eigenlijk de combinatie nemen van heerlijk sportief en comfortabel naar het werk toe komen. Overdekt. En wat helemaal uniek is, is de kantelende voorsystemen. Of kantelende voortrein. Okay, als je de bocht doorgaat. Ik heb het ook al eens keer gezien bij de Carver. Is dat een beetje vergelijkbaar? Het is een soort Carver systeem die wij helemaal doorontwikkeld hebben. Waarbij de eigenschappen nog beter rijcomfort dus geven. Oké, okay, en wat is ongeveer de kantelhoek als je zeg maar strak door de bocht gaat? Zal ik eens laten zien? Ja, dat mag. Je kunt hem helemaal zo kantelen. En op deze manier zou je door de bocht kunnen, maar de vraag is even of je eigenlijk wel zo hard wil. Volgens mij is 30, 35 zat en dan ga je zo ook lekker door de bocht. Nou, u ziet het hoe uniek ons voertuig is. En we hebben nu op dit moment de Druimer in de laatste protofase. En we zijn bezig om de uitontwikkeling eind dit jaar om te zetten in productie. We zitten in Groningen en vanaf het eind van het jaar gaan we leveren. Is er ook al iets bekend over de kostprijs? Ja, dat is bekend. En we willen uiteindelijk de business editie, die ook helemaal uitgevoerd is met allerlei accessoires, rond de €6.000 in de markt zetten. En de cabrio-versie, de leisure-versie zoals wij dat noemen, ja, die zetten we rond de €2.500 à €3.000 in de markt. Kunt u ook iets zeggen over de specificaties van dit voertuig? Ja, de specificaties, er zit een 48 volt systeem zit erin, dus ook een 48 volt batterij. 16 ampère, actieradius zo zeg maar rond de 80 km per uur. En voor de rest maken wij gebruik van allerlei materialen als het allernieuwste carbon, natuurlijk aluminium. Ja, kijk maar naar de voortrein. Wat u noemt carbon en aluminium, ik begrijp dat hij ook vrij licht is dan. Ja, dat is helemaal correct. Wij streven ernaar, we zijn met de laatste gewichtsreducties bezig, om ergens tussen de 55 en 60 kilo uit te komen. Zo, dat is wel behoorlijk indrukwekkend voor zo'n groot voertuig eigenlijk, hè? Ja, dat klopt. Maar dat betekent wel dat we dus alle soorten materialen, productietechnologieën, hebben moeten bekijken en beoordelen. Om uiteindelijk ja, niet alleen maar een lichte fiets, een lichte Druimer te krijgen, maar vooral ook om een betaalbare Druimer te krijgen. Okay. Heb je hier ook iets speciaals voor? Een rijbewijs of mag iedereen het rijden? Ja, dat is wat wij zeggen een van de meest unieke dingen. Hij is volgens de Wegenverkeerswet nog steeds een fiets. Dus geen helmplicht, geen gordelplicht, geen verzekeringsplicht. Lekker op het fietspad. En volgens mij had de staatssecretaris aangekondigd fietssnelwegen te gaan aanleggen. Nou, dat is voor de Druimer perfect. Dus iedereen woon-werkverkeer op de Druimer. En grote bedrijven met veel locaties, scholen met veel locaties. Wat wij noemen het intraverkeer, ook met de Druimer. En dan heb je natuurlijk ook nog bijvoorbeeld makelaars, maar ook recreatiecentra's. Die heel graag natuurlijk de Druimer als vervoermiddel willen gebruiken voor hun business. Ja, ontzettend interessant. Heel erg bedankt voor het interview. Oké, niks te danken. En jullie ook verder een hele goede schoon vervoertoerdag. Dank u wel. Oké. Okay.